gemeente en Juster hebben NL Doet. Dat is een heel soort vrijwilligers die wat doen voor mensen met een beperking of oors wat. En daar maken ze gewoon hele leuke dagen van. En hier in Jouweren hebben Mix en Talent die het sabotaat van iedereen maar een hartewens insturen. En die hongen alle keer in een mooie beam. Nou Henk? Ja. Ja. En dan mocht iedereen wat uitzieken. En ik hier de mazzel dat ik met Henk mee mocht naar een slipcursus. En dat is die harte wens? Ja. En het lijkt mij heel erg leuk. Maar zo'n Fries praten Henk hè? Ja, maar dat doe ik haast nog. Oh. En waarom nou krijg slippen? Oh, van de skokken waar we onder zijn, die auto die ik dan had, die is vlakbij een dikke beam langs schoot. En vandaar dat ik nou zoiets had van gewoon een slipcursus doen. Misschien kan ze het nog eens broeken. Ja, precies. Dus het is net alleen maar plezier, maar daar heeft er ook nog wat om, zeg maar. Ja. En ik heb er heel veel aan op te doen. Nou oké, wat gaan we nu doen? We gaan de achterwielslip gaan oefenen. Je komt zo met een aanrijden, snelheid zo tussen de 35 en de 40 ongeveer. Dan stuurt de bestuurder rustig hieromheen, die rijdt als het ware naar dat bushokje daar. Op het moment dat die auto dus dan in een bocht zit, en dus niet een flinke ruk natuurlijk hebben, rustig daaromheen sturen, dan is er even een taak weggelegd voor de passagier. En je kan wel raden, denk ik, die mag even een keer aan de handrem trekken. Precies, meneer. Want we moeten eventjes die achterwielslip moeten we even creëren. Ja. Nou, succes. Dank u wel. Het gaat on. Het gaat onzuiter. Ja. Ja, nou gaan we lachen, denk ik. Is dat zenuwachtig? Nu. Maar daar heb ik nog wat rest aan. Oké. Dus nou gaan we even een heel veel tijdje denken. Ja? Ja. Maar ik heb er ook heel veel plezier in. Succes! Dank je wel. Een mooie kaas, nog een boeken. Het is leuk, hè? Ja. We moeten haast die linkerkant hebben eerst, toch? Ja. Dus we beginnen de piontjes voorbij en dan stilstaande rugs. Maar is het ongeveer 34, 40. Sturen. Dat ging heel even flink, hè? Maar je moet echt veel sneller naar tegensturen, hè? Want nu ging er echt even wat gebeuren. Dus echt snel tegensturen, hè? Koppelen in en tegensturen. Ja? Oké. Hoe wie het? Ja, leuk. Kun je alles in de auto laten zitten, hè? Super leuk. En hartkloppingen denk ik gewoon of... Nee, helemaal geen huis van allemaal. Maar dat zou ik zo straks ook al. Alles wat ik leuk vind, dat is mooi mijn naam. Maar ik pak het echt heel snel op. Ja. Dat is leuke humor. En dan hoe wie het maar die hart? Ja, hartstikke best. Ja? Ja, zeker. Daar is wat meeste spektakel aan. Ja. En het goed is, dit het alweer op film. Ja, dat is nog leuker. Ja. Ik heb van die jongens een keer niet. Ja, zo.